de mensen die bloed, zweet en tranen gekeken hebben, die hebben het een klein beetje kunnen volgen. Mijn dochter had zo'n 3 jaar geleden heb ze leukemie gekregen. Acute leukemie. En ja, heel eerlijk, dat is een soort achtbaan waar je in komt. En alleen maar hele nare en vervelende dingen. En ja, ook nog eens een paar keer dat je op het kantje boord hebt gelegen. En ja, dan op een gegeven moment, dan staat jouw zinnen niet meer op een nieuw product maken of wat dan ook. Weet je, maar wel, kijk, je moet optreden, anders moet je gewoon doen, want het gaat gewoon door. En ja, de rekeningen die stapelen zich ook anders op. Dus gelukkig heb ik dat wel een beetje recht kunnen breien. Maar en, ja, nu is het dan, dus de bloed is goed, weet je, en hopen dat het lekker zo blijft. Ja, en dat zeg ik, er is verschrikkelijk veel medeleven geweest van alle fans en mensen allemaal eromheen die het gezien hebben. Ja, dat is fantastisch. Dus dat doet me heel erg goed. Heeft jou dat ook als mens veranderd, Ramon? Ja, wel degelijk. Ja, heel erg veranderd. Ik doe ook veel meer nu ook voor andere mensen, weet je ook. Want ik merk wel dus dat mensen die hiermee te maken hebben, vaak of heel snel eigenlijk of vergeten worden of niet geholpen worden. Pas later. En alles wordt je moeilijk gemaakt en eigenlijk niet makkelijker. En ik probeer daar wel alles wat ik zou kunnen en wat binnen de mogelijkheden zijn, probeer ik te helpen. Ja, en dat geeft mij een heel goed gevoel.